Onder een fris zonnetje betraden zondag de mannequins 2 catwalks in het centrum. Tijdens de halfjaarlijkse Fashion Tour kon inspiratie opgedaan worden voor de wintergarderobe. De Fashion Tour is een modekaravaan, een modeshow eigenlijk, die door het centrum loopt, georganiseerd door Verenigd Centraal, door Monique van Berde, Janne van Hippe Kip en mijzelf. We doen dat 2 keer per jaar, eind maart en eind september. In maart laten we de nieuwe trends zien voor de mode, voor de zomermode, en in september voor de wintermode. En we hebben dan 3 keer een modeshow op het Henseniusplein en op de Grote Markt. Waarom is het evenement tot in het leven geroepen? Om meer bekendheid te maken, gezelligheid in dit centrum en vooral ook je product te kunnen laten zien. Met de groep ondernemers die in mode of aanverwante artikelen doen. Want wie doen er allemaal mee vandaag? We doen er allemaal mee vandaag. Een heel rijtje, we hebben 12 ondernemers. Veelal die in de mode zitten, maar ook een reisbureau loopt daar mee. En wat is de trend van het komende seizoen? Ik heb begrepen dat er veel paars aubergine tinten en zo komen. En ook teddy. Er lopen een hele hoop mannequins mee. Zoeken jullie nog mannequins of vrijwilligers? Altijd. Mannen, ze hebben altijd tekort aan mannen. Kinderen, vooral ook jongens. Het is toch niet zo'n mannending volgens mij. Maar als je zin hebt om mee te doen, meld je aan via Verenigd Centraal. Dan komt het wel bij ons terecht. Het gaat gewoon door. En jij natuurlijk op jezelf een tuk te besturen. Check die website, tik aan de punt. Dan komt dat heel goed. Of graag gewoon even deze dingen.